Na het weekend dan, de mooiste, dan show ik altijd al even op Marktplaats, op eBay, op Speur, dus als er wat interessants van mij op staat. En er is één keer in het jaar een veiling in Utrecht, daar kom ik het meeste zien. Maar waar gaat het nou eigenlijk over? Nou, dan moest even mij komen naar mijn hobbyhok, dan kan je het zien. Ik verzamel oude redens. De meesten die denken met oude redens, nou ja, houtjes waar we vroeger alle reden op leerd hebben, daar heb ik wel een heel soort van. Maar wat ouder dat ze binnen wat lauwer dat ik zei. En wat wie de reden voor jou om hiermee te beginnen? Nou, dat mijn schoonma, die had vroeger kwart op aanreden. Knap rijden kennen. Als famke. En toen weer ze 22, toen weer ze met mijn been op het kanaal aan het rijden en dan valt ze op de kont. En ik zeil erheen, maar ze kwamen vooruit en de redens kwamen onderweg. En in een hand aan de kont en de andere hand hier de redens. Ze mitten ze de scoren en ze brandden niet meer op. Ik reed nooit weer. Nou, die heb ik aan de speaker hangen en dan ben ik bij bijgaan. Dan heb ik hier een peer, er zit een zwaan voorop. Ben ik heel mooi, vind ik zelf. Daar liggen nog 2 peer, ben ik vrij bijzonder. En ik ben maken door een koordanser. En die hier een dochter en die hier slaap enkels. En daar had er redens van maken met enkelsteun. En dat was in 1863. Van hier het zien waarom, dan heb ik 30 peer en ik heb nu 380 peer. Waarom? Ja, de regels er nooit leer mij van de banaan heel zo dat ik net ha. Nou, dat ik ziek in altijd. De ene zei het zijn rare dingen en de andere zei ze zijn hartstikke mooi. Ik vind ze mooi, al apart. Ze zijn een paar Japanse redens. Dat staat er op. Die werden droegen, die werden breiden als een tienslepper. Dan had een speciale zakken erbij aan, dat de 10 uitspaar is. En zo reed ze op. Hij had geen haakleer en toch konden ze erop rijden. En als je kijkt tussen al die redens een buks, Ja. had dat er nog wat mee te krijgen? Je hebt mij, maar die heb ik gekregen van die huid ook 18 jaar weer, op een jedi. En die heb ik bewaren. Dus laat je wel maar een reden. Nou, net dat ik nog steeds, er zit een slaatje op van mijn pa gezegd, dus kan ik wel eens. En dat ze kunnen zo net bijpakken, maar het, mijn jedi of zo ben we wel even op een blikje aan het zitten, maar verder net. En dit verveelt jou nog nooit? Nee, ik heb er elke dag nog willen mee. Je vindt elke keer wel weer een reden om dit te doen? Jawel, jawel. Jawel. Mijn vrouw zei wel, die hak net heerst, dan verveelt dus die blauwe, ja. Ja, zie ik af in de kroeg of ik wil bezweven, maar zodat ik wel een beetje mee vallen, maar dit is een soort verdegradatie. Ah, goeie. Dit is een bijzondere manier van parkeren dat jou met waanden binnen. Ja, mooi hè? Ja. Nou, weet je wat ooit? Is dit nou de laatste die je erop zetten? Nee, er komen nog 200. Er komen nog 200. En is dit wat, maar je wat handig hier in haan? Dit zet ik in? Ja, iedereen kent het net hè? Nee. Dus ja. Tegenwoordig hè? Nou, waar maar een oplet al je dit door? Nou, op een hichte. Nou, dat is net de heerust en ja, dat is een beetje vast hier. Ja, een beetje specialistisch werk zeg maar. Ja. En kun je je eerste keer nog heugen? Ja hoor, het zwet op kop. Ja. Ja, het is wat puzzelen hè? Ja. Dus,
En een puzzelie bedoel je al, ja, ze moeten wel al oppassen, dus ze moeten al wel goed staan. Ja, hier vooruit erop, hier achteruit en de heesten een beetje boven, zeg maar. Nou, eerst voor een litsen, dan hegen, zodat ik eerst een haast een zakje letten. En, ja, met een beetje om bij de fjouwer 10, fjouwer 15, dan kan je er wel komen. Nou. Ja, en je moet er ook om denken, volgens mij, dat je jezelf een klemmer hier de bob in, want je bent alleen. Hè? Ja, als het door het, dan ren je een handje achteruit, dan kan je er weer uitkomen. Nou. En dan wordt het er eruit. Toch? Nou, de vracht is weer compleet. En vooruit zetten en dan kunnen we weer. En waar gaat de rit nou heen? Heerenveen. Even lossen. Nou, dan hebben we het erop van Leeuwardenloop. Ja. En zo gaat het de hele dag weer terug. Ja. Krijg wat nou. Soort succes nou. Dankjewel.